Hoi, Culemborgers. Volgens van de Culemborgse Zesdagen Challenge. Vandaag is het een ander mooie dag op de Culemborgse Zesdagen Challenge met Sari Lutijn. Goedemorgen, Sari. Dag, Ineza. Ja, leuk om je weer te zien. Ja, leuk om jou te zien. Ja, wat gaan we vandaag bekijken op de show? Nou, we staan hier aan het werk aan het spoel. En werk aan het spoel is eigenlijk een stukje wat hoort bij het fort. Het werk aan het spoel is hier gebouwd om een waaiersluis die hier gemaakt was te beschermen. Ja. Die waaiersluis is er gekomen nadat hier in 1795 de dijken een keer zijn doorgestoken door de Nederlanders om de Fransen buiten te houden. Maar de Fransen hebben hem later weer gedicht. En toen zeiden ze, we kunnen dit wapen van het water heel goed gebruiken om het nog een keer te doen als de vijand ons weer overvalt. Dus toen hebben ze hier een sluis ingezet, een waaiersluis, die zowel bij hoog als bij laag water open kon gezet worden. Ja. Tegen de druk van het water in. Dat was het bijzondere. Ja, ja. En toen werden er ook 4 grote bunkers, zoals die, bomvrije bunkers gebouwd. Helemaal bedekt met de aardebal, net zoals bij het fort. Toen dat allemaal gedaan was, is het eigenlijk nooit gebruikt. Net zoals bij het fort. Ja. Net als bij het fort, ja. In ieder geval heeft dit hier gestaan tot 1951. En is het dus altijd, het kon weer gebruikt worden, maar het is nooit meer nodig geweest. Na 1951 is het hele complex ook nog samen met het fort gebruikt geweest door de explosieve opruimingsdienst. En die explosieve opruimingsdienst was heel hard nodig, want in Nederland waren in de Tweede Wereldoorlog heel veel bommen terechtgekomen. Sommige bommen zo diep, dat ze later pas ontdekt zijn met graven. En dat is natuurlijk heel gevaarlijk, want die waren niet ontploft. De explosieve opruimingsdienst haalde ze naar boven en liet ze ergens veilig ontploffen. Ze hadden dit hele complex, plus dus het fort, in gebruik. Ja, ja. Ja. En toen wij hier kwamen wonen, toen mocht je ook daar niet zijn en hier niet zijn. En niet, dat kon niet, want het was militair terrein. Ja, ja. En in 2011, 2007, sorry, is het in de, waren ze weg, zijn ze naar Soesterberg gegaan. En toen kwam dus dit verloren te liggen. Toen hebben hier nog hippies gewoond. Het was hier een vreselijke bende. En ik geloof in 2007 hebben ze het gekocht van de Culemborg, van de gemeente. En hebben ze samen met een werkgroep het werk aan het spoel gerealiseerd zoals het nu is. Okay. In dat gebouw daar, dat is een atelier geweest van een beeldhouwster. En ik weet niet of er nog weer iemand in zit. Nou, dat was dus de fortbewakershuis. Dat huis daar. Ja. En dat wordt nu, misschien kun je hem doordraaien naar de ding. Die wordt nu vaak soms gebruikt voor exposities van schilderijen. Dit is dus de keet vernieuwd, zoals die daar ook toen was. En daar worden ook dingen gedaan. En dan heb je nog al die kelders natuurlijk. En even verderop is dan het theater. Daar kunnen we misschien straks even naartoe lopen. Ja, ja. Zo, Sari. Ja? Als vroeger het was de militaire plek. Ja, wat is nu geworden? Het is nu eigenlijk een culturele plek geworden. Met hele andere dingen dan militairen. Oké, ja, ja. Met kunstenaars. Mm-hmm. Daar soms een er zit een beeldhouwster, heeft daar gezeten. Soms heb je exposities in dat huisje van schilderijen. Ja. En deze hele zaak met restaurant. Ja. En ook een plek waar je bijvoorbeeld een partij kunt hebben, een bruiloft of iets dergelijks is gemaakt. Er zit een uitkijktoren op, een klein beetje denkend aan de militaire tijd. Ja, ja, ja. En dit hele prachtige amfitheater.
Soms zijn hier concerten. Okay. En geloof me dat dat mooi klinkt. Okay. En soms zijn hier toneelstukken. Ja. En ik heb zelf het toneelstuk gezien, hier. Opstand in Sobibor. Okay. Heel indrukwekkend. Ja, welke tijd was dat? Welk jaar? Het is begonnen in 2001 dat de gemeente het heeft gekocht. Hmm. En samen met een groep van Werk aan Spoel hebben ze het later omgevormd tot dit. Echt heel mooi. Dit was het voor vandaag. Onze woorden van vandaag zijn horeca en amfitheater. Tot de volgende keer.